Sven en Anke. En Karel Huibrek staat erbij. Dag Karel, goedemorgen. Hey Sven. Hey, dag Karel. Karel, wil je even, om even te reageren, in een radioprogramma op Studio Brussel afgelopen weekend hebben een paar ex-collega's van jou uitgehaald naar je. Ik weet niet of je het zelf gehoord hebt, maar het ging als volgt. Sportjournaliste Inge van Meensel zei dat er jaren geleden bij Sporza een collega was die openlijk zijn haat uitte tegen vrouwen in de sportjournalistiek. En die zou gezegd hebben, geen wijven in mijn show. En het ging echt heel ver, zei ze. Maar zei ze, hij heeft mij gelukkig niet klein gekregen. En ze wilde eigenlijk eerst geen naam noemen, maar de presentator Stijn Vlamink en Karel van Nieuwkerken noemden dan wel jouw naam. Heb je het fragment al gehoord of heb je het gehoord of niet? Nee, maar ik wil dat ook niet horen. Ah, maar ik wil even oren dicht dan. Even oren dicht, even aan de luister. Nee, jammer. Dus Sven, als er iemand met drek gooit, moet je er niet in roeren. Dan moet je dat zo laten. Maar mogen wij het aan onze luisteraars laten horen? Mogen dat ze weten waarover het gaat? Ja, maar je hebt het net gezegd. Ja, oké. Okay. Ja, maar ik weet waar het over gaat. Kijk, dat is bijna 20 jaar geleden. Ja. Hè? En ik deed een voetbalprogramma en plots hoorde ik een stukje, een verslag van een wedstrijd. En dat was ingelezen met een heel slap stemmetje. Ja. En dan heb ik gezegd van, dit moet opnieuw. Dit moet iemand anders doen, want dat is niet goed genoeg. Ja. Dus ik verwacht in voetbalcommentaar een beetje drive, een beetje dash, een beetje kracht. En dat zat er niet in. Ja. Dat was het. En dat is bij iemand in het verkeerde keelgat geschoten. En daar is blijkbaar bij blijven zitten. Ik heb absoluut geen problemen met niemand. Ik vind gewoon kwaliteit is kwaliteit. En of je nu man of vrouw bent, dat maakt niet uit. Je moet ook niet om de verkeerde reden en op de zender willen. Hè. Maar en hoe komt dat Karel van Nieuwkerken dan jouw naam wil zeggen op antenne? Daar ga ik niks over zeggen. Dat is... Ja, kijk. Dat was een van de good old Rick de Sadeler, die inmiddels ook al 5-6 jaar overleden is. Mm-hmm. 6 jaar, denk ik, ja. Toen ik begon daar op die sportredactie 475, dat was zo het begin van de kritische sportjournalistiek op de televisie met Ivan Sonck. Op de radio bestond dat al. En Rick de Sadeler had het daar wat moeilijk mee. Dat soms kritische geluiden klonken over het voetbal en zo. En hij riep mij bij zich en hij zei, kijk, als je voor radio of televisie werkt, moet je heel erg opletten dat als je iemand van iets beschuldigt, ja, van omkoping of van wat dan ook, dat je 500% zeker bent van je zaak. Want, ook al is dat niet zo, als je aan de braafste voetballer van de wereld vraagt, ik heb gehoord op tv hè, of op radio, ik heb gehoord dat je wel eens sneller van de training wegloopt om in de portefeuilles en in de sportzakken van je collega's te snuffelen. Ja. En dat is helemaal niet waar. Dan blijft die mens toch voor de rest van zijn leven... Een dief. Ja. Dus dit hoort in hetzelfde rijtje. Dus je vindt dat een gratuite en onjuiste beschuldiging, maar je bent bang dat het wel altijd met jou zal blijven kleven. Want dat verhaal... Nee, maar dat is, weet je, ik heb met heel veel vrouwen gewerkt. Met Martin Tangen, met Katrien van Heijlen, en dan mag je allemaal aan vragen wat dat was. Dit is gewoon te gek voor woorden. Dat is echt... Maar alleen, ik vind bij bepaalde... Kijk, heel lang geleden, Sven, jullie waren absoluut nog niet geboren, was er een vrouwelijke sportjournaliste, vooral op de radio, ze heette Gilles van den Broek, die het zwemmen deed. En dat was voor ons allemaal, jonge gasten toen, een autoriteit. Die had ook een mooie, dragende radiostem. En ja, wij keken er allemaal naar op, want dat was een encyclopedie op gebied van wereldrecords en tussentijden en zo. Dus het gaat mij gewoon om kwaliteit. Ja. Als er kwaliteit er is, is er kwaliteit er. En dan maakt het niet uit. Dan maakt het toch niet uit wie of wat je bent. Vind je dat zelf niet? Ja, dat vinden wij helemaal zeker. Dat vind ik ook. En nu wordt er van een wellicht terechte opmerking destijds... 20 jaar geleden, bijna 20 jaar geleden, ik denk dat het
begin jaren 2000 was. Zeg, we hebben hier wel nu een klacht aan ons been, Karel. Hoeveel luisteraars sturen? Laat dat fragment in godsnaam horen. Ja, nu kunnen we niet anders, hè. Ze wil het gewoon even weten wat het is, natuurlijk. Ja, want ze zijn niet goed mee, dus ja, ze willen het horen. Maar Karel, maar je moet er wel bij zeggen dat het flauw is. Ja, maar dat heb jij nu inderdaad goed gezegd. Allee, Karel. Maar goed, ja. Kijk, Sven, jij kent mijn vrouw ook. Ja. Dat is een... een sterke madame, een heel onafhankelijke vrouw die gaat in haar carrière. En weet ik, mocht dat maar iets waar zijn... Ja, dan lag je buiten, denk ik, bij haar. Daar ben ik dan was ze geen bijna 25 jaar bij mij gebleven. Goed, hey, Karel Heijbrechts. Ja. Goed, oké. En dan gaan we inderdaad niet verder roeren in het potje, zoals je zegt. Oké. Dag, Karel. Tada. Dag Sven, dag. Ja, en Anke zit hier ook. Ja, maar ja. Dus, ja. Pas op. Ja, ik zei het net. Het is al 15 keer Sven dit. Ik was al de hele tijd aan het denken, godverdomme, nu gaan we dat fragment zeker laten horen. Oh, nee, Anke, kom aan. Het is een moppeke, Karel. Het is een moppeke. Ja. Karel. Dag, Anke. Dag. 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 Ze zet het op nu. Ja, rustig dan. Oeh, ze is voor de vrouwen aan het opnemen. Ik herken wel wat Inge van Meinsel daar zegt natuurlijk. Ja, zij heeft het over iemand die haar heel hard gepest heeft. Weet jij over wie dat gaat? Ja, ik weet het, maar jij mag de naam uitspreken, want jij weet het ook. Het gaat over Karel Heijbrechts, hè, ja, in dat geval. En dat soort figuren heeft ons dan ook een stempel gegeven voor de rest van de tijd. Hè. Is dat echt zo? Hebben ze dat ook gemerkt? Ja, ze hebben de stempel gegeven dat de sportredactie een bastion is van testosteronmannen die niets anders willen dan dit soort toestanden toejuichen, maar dat is zeker niet het geval. Ik bedoel, ik heb het daarnet gezegd, Inge is zeer gerespecteerd en het is jammer dat die situatie van daaruit voorkomt en dat die ontstaan is, want ze zegt het heel mooi, hij heeft mij niet klein gekregen. Ja, hij ontkent het eigenlijk, Karel. Hij zegt, ik vond haar stem gewoon niet goed op dat moment. Voilà, bij deze... Hebben we dat weer gehad, zeg. Ja, maatschappelijk relevant thema. Wie ben jij eigenlijk? Charlotte. Jij? Wie ben jij? Charlotte. Oh, okay. Wat doe jij hier eigenlijk?